Het is woensdag 18 december, de dag dat. De Serious Request app van de gemeente Leeuwarden al zo'n 1001 keer download is. Dat John Jorritsma voor de tweede keer benoemd wordt als commissaris van de Koning. En dat deze tweet net verstuurd is. Goejoen en welkom bij Bient. Hospes, De Jong, Sjoerd de Vries, Nauta en Douwe de Vries. Ze maakt ze alle je kans op de Olympische Spelen. Van de week elke dag een reportage over deze 5 reetrieders. Ik hol naar Sochi. En naast keek nog zien hoe Roelof Lausma helpt bij de tarriedings van het Kriesmiel in Leppenheim. Als dat maar goed gaat. Maar nu is nou het Ceylon in Leeuwarden de place to be voor de komende dagen. Want nog een paar hoekers en dan is het zo 4. En zullen die 3 DJ's het glazen hoe zien. Epke Zonderland die docht de door dan aast dicht. Giel Belen, Paul Rabbering en Koen Zwijnenberg. Zij zitten eraast. Van de jong kwamen ze aan in Leeuwarden en eten nog 1 keer marmekoor. Als je de stad in rijdt, dan voel je die energie. Je ziet overal het logo. Ik heb even een rondje gemaakt gewoon door het winkelcentrum. Je ziet bij elke winkel zie je dat ze aan de gang zijn. En van tevoren natuurlijk ook wel veel mailtjes gehad van de initiatieven. In dat opzicht kan ik echt zeggen dat het veelbelovend is. Ik zei het ook al tegen je collega's, er zijn heel veel acties al geweest in Friesland. Echt heel veel. Ja. Hebben jullie nou het idee dat meer is dan anders? Nou ja, dat is ook echt zo. Ik heb begrepen dat we hebben dus zo'n site natuurlijk waar mensen hun eigen actie kunnen aanmelden, de combinatiesite. En daar zijn meer acties dan ooit aangemeld. Dus dat is echt top. Ik kreeg echt de kriebels toen ik gewoon de stad inreed en de gebouwen zag. En oké, dit gaat de plek worden waar wij 6 dagen gaan bivakeren met Serious Request. En ik heb er onwijs veel zin in. Ik vind dat het er allemaal prachtig uitziet. Ook het Zeiland, het ziet er echt heel sfeervol uit. Nu al, en het is nog vroeg, het is nu 5:15. Staan er al heel veel mensen op het plein, dus het voelt allemaal heel fijn. Ik heb vanmiddag hier tussen 2 en 4 gewoon mijn programma gedaan, in het Glazen Huis al. En toen was het al druk. En ik heb een rondje gereden ook, en ik ben wel vaker in Leeuwarden geweest voor trouwens. Het is een mooie stad, het is gezellig, het zijn mooie huizen die hier staan, leuke kanaaltjes lopen hier. Het ziet er sfeervol uit en ik hoop dat de mensen in Friesland hier massaal naartoe komen, heel Nederland eigenlijk, om geld door de brievenbus te gaan gooien. Heb je al enig idee over een eindopbrengst of is dat veel te vroeg? Nee, ik hoop 100 miljoen miljard. En ja, ook even flauw gezegd, elke euro is een goeie. Omdat ja, dit is een stille ramp wat wij op de kaart zetten. En wat al steeds meer bij iedereen gaat leven en hopelijk na deze week nog meer. Dus ja, het kan niet fout gaan. Ook is zelden rust. Wij zeggen, dat krijg ik al even in Joert. Doosjes nog altijd op het Ceylon. Hoe zoest nou de sfeer die er in de stad hinget, Joert, omschreeuwen willen? Nou, ik vind de sfeer heel ontspannen. Ja, ik heb je de hele beetje omspant. Het wordt heel tijd drukker. Je kent het ook wel zien achter mij op dit plein. Een heel soort jongeren. Een ontspannen sfeer en ook een sfeer van afwachting. Want ja, Azen, dan begint het eindelijk. Eindelijk begint jouw Serious Request. Ja, dat wordt ik wel een beetje tijd, dat we nou toch maar echt los zullen. Ja, dat gevoel heb ik ook wel. En dat ik met mensen praat, dan zeggen ze van ja, om mij wil beginnen. Je moet je net weten dat de acties al heel lang bezig zijn. Die zijn in april sommige al begonnen. We leiden op het strand en toen kon je al doneren voor Serious Request. Nou, ik heb het gevoel dat mensen er nou aan tafel binnen en kom maar op met dat feest. Het wordt drukker daarachter. Het ziet er trouwens ook prachtig uit. Die hebben we de DJ's Niels Krek ik al zezen. Wat gebeurt er nou aast? Want dat huis gaat pas om 9 uur dicht. Wat gebeurt er voor die tijd nog? Nou, voor die tijd komt er eerst nog muziek van onder andere Bestiel en Maaike Ouwboter, een singer-songwriter. Hier achter op het podium. Zo nou en dan hebben ik al wat bandjes spelen. En zo langzamerhand wordt dat werken naar dat moment, na 9 uur. Wanneer de 3 DJ's van het podium, de ene kant van het plein, naar de andere kant van het plein, werd het glazen hoestiert, hingebracht worden. Toch een haag van mensen en natuurlijk mijn Epke Zonderland die de kaai in handen heeft. Ja. Auke, we komen aan, denk ik nog wel even weer bij die waarom. Dit is live, maar jeder op een dag zeggen wij ik in Leeuwarden hoe de staat hem tarret op dit hele grote circus van 3FM.
oh so still. Shh, shh, you're all alone. Shh, shh, and so peaceful until. Het laatste puntjes op i zijn we nu mee bezig, maar eigenlijk zijn we er helemaal klaar voor. We zijn de hele week al mee bezig geweest, van tevoren alles goed voorbereid. De rooster is klaar, wat extra personeel natuurlijk, van buitenaf 25 man, dus dat is echt helemaal top. En dat was wel weer een hele klus, maar wat vrienden en oude bekenden die gewerkt hebben en weer vrienden van mensen die werken. Dus alles met elkaar wat een mooie week, denk ik. Moet je hem bot inslaan? Ja, we verwachten er wat van en we weten natuurlijk niet wat. Je krijgt 1 keer voor de deur en ja, we zullen het beleven. En elke dag kunnen we bijsturen en we kunnen 2 keer op een dag levering krijgen. It's nice and quiet. Ik ben nu met de promokaart bezig. Die gaat straks naar buiten en dan geven we op stritten de kleinen wat verkeepje. Dat hebben we al rond 2-3 weken echt dingen. We hebben Zeiland staan in het winkelcentrum op het plein. En in het Winterfair staan, in het Vekke of in het WC-hotel. Wat heb je hem eigenlijk al, ja? We hebben van alles. We hebben truien, t-shirts, kriesmoetsen, rompertjes, chippen, mokken. Dus ja, we hebben van alles. En wat rent nou het beste? De kriesmoetsen. But soon again starts another big riot. Hoe gaat het tot nu toe? Ja, het loopt wel lekker door. Er lopen veel mensen voorbij. Dus, een beetje stilte voor de storm, denk ik. Want wat is je taak precies? Ja, zoveel mogelijk chocomel verkopen. En dan gaat de 10% van wat wij verkopen gaat regelrecht naar Serious Request. Wat is je verwachting eigenlijk van de komende week? Ja, ze verwachten 800.000 man extra deze week. Dus voor mij kan het niet druk genoeg zijn. It's oh so quiet. Je bent vrij vregen voor deze dagen, maar het is echt absoluut geen vakantie. Nee, het is een werkvakantie. We hebben vakantie van ons eigen werk en werken voor het Rode Kruis deze week. En wat is er zo mooi aan? Ja, dit is gewoon fantastisch. Je hebt een hele mooie ervaring met al je mensen in verschillende... Ja, met de hulpverlenerscontact, je hebt met die contact, je hebt met de veiligheidsregio contact. En sleep, komt dat er nog van deze week? Weinig, denken we. Maar ja, goed, dat nemen we op een koop toe. We hebben 2 kerstdagen vrij, dus dan slapen we dan wel weer bij. Ja, het Zeiland is de komende dagen zo'n beetje de huiskamer, net alleen nog van Friesland, maar misschien ook wel van heel Nederland. In de studio, Natasja Kestelo. Zij organiseert met haar bedrijf Noordplan zelfs ik grote evenementen. Partner ik van strategisch communicatiebureau Merkmakers. Hoe zorg je als professional nou naar wat er in Leeuwarden gebeurt? Nou, geweldig. Het is zo'n mooi gebeuren. En we kijken de Rijkhals naar uit, net als de DJ's en de mensen op straat, dat we eindelijk los kunnen. Ja, dus dat gevoel je er wel, hè, van het beginnen. Ja, hoe goed is dit voor de stad? Nou, dit is heel goed voor de stad. Ik denk dat dit een uitgesproken kans is voor de stad Leeuwarden om zichzelf te profileren in Friesland, maar zeker in Nederland. Het is een mooie diamant die geslepen kan worden en waardoor heel veel mooie kansen ontstaan, bijvoorbeeld voor zakelijk toerisme. En waarbij je als stad iets kan achterlaten, dus dat je er iets aan kan overhouden als stad. Want 6 dagen lang zit Leeuwarden volop in de skienwerpers. Dat is een fantastische PR-campagne, machine die je zou krijgen. Hoe je daar niks van te dwan? Of dat ik... Nee, ik denk dat het een hele strakke organisatie heeft achter de schermen. Dus alles dat in detail is geprogrammeerd. En als stad zie je natuurlijk nu ook dat men er alles aan heeft gedaan om onszelf zo goed mogelijk neer te zetten. En dat vraagt van iedereen een inspanning, maar dat ziet er mooi en goed uit. En we willen natuurlijk dat iedereen uit het land denkt van, nou, Leeuwarden, daar moet ik heen. En niet alleen als er al stedentocht is, maar ook op een ander moment. En nou, dat moeten we goed sturen en goed organiseren met z'n allen. Ja, ik wil ook even naar Auke Seldenrust, want die zit voor u ik nog altijd op het Zeiland. Even over wat dit docht voor de stad Leeuwarden. Wat verneemt Stode van dat mensen om die hinnen der Fransezen, hoe goed of net goed het voor Leeuwarden is?
Nou, de kist vernemen dat dit een saffelste treden is op wij naar bekendheid. Jouwt het nou een eredivisieclub, het in het Nijswest met het kampioenschap van Cambuur. Jouwt het Grut in het Nijswest met culturele haatstad, dat is in 2018. Burgemeester Kronen zei mij daarover leest van waar ik kom, ze beginnen oer culturele haatstad. En nou dit, nog even voor de eind van het jaar, is het toch de kerst op de taart, kerstfeest. En 6 dagen lang, je hoeft er misschien net al te vol voor te doen, maar dus de meesten komen hier gewoon op aan. En ik verneem ook wel van echte Leeuwarders die mij vertellen van ja, vroeger gebeurde hier niks, zeggen ze dan niet Leeuwarders. Nou, de laatste jaren is er alle weekend wel wat te beleven. Ik moet zelfs kiezen. Dus in die zin past dit in een trend van de laatste jaren. Ja. Zie je dat imago van Leeuwarden veroordeelt? Dat er altijd wat te doen is? Ja, zeer zeker. Ik denk dat zelfs nog sterker. Ik heb me laten vertellen dat Leeuwarden een van de steden is die gemiddeld gewoon ver boven het gemiddelde uitsteekt met het aantal evenementen, spraakmakende evenementen op een jaar. Nou komt Leeuwarden dus mooi op de kaart. Al je beelden die het hele land teruggeven. Maar hoe hou je dat nou vast aan? Want na 6 dagen is het circus voort. Ja, dan is het circus voort. Dan zijn er als het goed is mooie en goede herinneringen die men vasthoudt. En dan is het taak aan de marketingmachine en aan de bedrijven en aan de andere partijen, gemeente, provincie, om te zorgen dat er iedere keer nieuwe prikkels komen om die aandacht vast te houden. Kijk, en een Elfstedentocht zou er natuurlijk prachtig aan helpen, maar dat hebben we niet te regisseren. Nee. Dus je moet andere dingen gaan bedenken om het wel goed vast te houden. En hoe dan? Nou, wat ik net al zei, hè, van zakelijk het gebeuren op de kaart zetten. Veel mensen kennen Leeuwarden, maar er zijn weinig bedrijven die denken van nou, ik doe mijn jaarcongres dus niet in Amsterdam, maar ik ga naar Leeuwarden. En ik denk dat je dat soort dingen nu heel goed voorhanden hebt om te laten zien van nou, kom hier, want ook hier kunnen we en handelen. We hebben de uitstraling, we hebben de capaciteiten, en we hebben de kennis en we zijn gastvrij. En ik denk dat hele sterke dingen zijn, waardoor de mensen een andere blik naar het merk Leeuwarden gaan kijken. Hoe werkt het dan? Dat mensen in de rest van het land nou echt letterlijk meer beeld bij Leeuwarden hebben? Ja. En hoe stellen ze dan naar Leeuwarden zien naar in van deze 6 dagen? Wat bloot dan heen je? Schat je dat nou in? Ik denk dat het is veel emotie. Dus, en wat je ook ziet, er gebeuren heel veel verschillende dingen. Dus ieder kan er ook iets uithalen wat hem of haar aanspreekt. En de hoogtepunten zullen bijblijven. Dus als straks Epke de deur dicht doet. Op het moment dat er een tussenstand komt. Het feestmoment, natuurlijk het afsluitende gedeelte. Op het moment dat de bedragen vrijgegeven worden. En het decor waar Leeuwarden zich dan in beweegt. En natuurlijk niet te vergeten de speciale acties die momenteel gebeuren. Dat zijn wel dingen, dat zijn onderscheidende dingen. Ik denk dat het blijft hangen. Het spookhuis bijvoorbeeld van het gerechtsgebouw en de Santa Run. Dat zijn mooie dingen die mensen zullen onthouden. En dat bloot op het netvlies staan en ik de sfeer die het in de stad hing. Ja. En ja, misschien kun je dat wel hartstikke maar de Elfstedentocht sfeer. Ja, zo voelt het wel al een beetje. Hè? Je voelt een beetje die chemie, de energie die er hangt in de stad. Dat mensen denken van, nou, kom op en we gaan samen. En ik bedoel, met goed fatsoen durf je niet meer te zeggen, ik geef geen euro aan het goede doel. Je gaat ervoor en je gaat er met elkaar voor. Oké. Tieren, dank voor je komst. Dank je. Rieders als Sven Kramer en Irene Wust zullen wel naar Sochi gaan. Maar hoe zit dat met die oren Frieske reetrieders? Tussen Christen en Nij wordt de rieden voor 10 tickets naar de Spelen. De concurrentie is grut. De hele week brengen wij Jo in de kunde met 5 Frieske kanshebbers. En dit keer is dat Sjoerd de Vries. Ik wil naar Sochi. Sjoerd de Vries is de wereldkampioen junioren. Maar dat is intussen alweer 6 jaar. Sjoerd wordt jarenlang zien als een grut talent. Maar de echte grutte trobak, die komt er nog net. Hij skuurt al jaren in de top aan, maar die laatste stap had hij nog net in een dal maken. Nou, mijn seizoen komt wel wat beter. Alleen nog, er zitten goede dingen in. Het is goed genoeg, denk ik. Ja? Nou ja, ik denk dat het de voorwaarden binnen sowieso om mij te kunnen doen. Ik dit hier wil het nog net heel dal. Hij plaatst hem wel voor de wereldbekertoernooien op de 1000 meter, maar eindigde daarin 3 keer als 10e
en 1 keer als 12e. Uitslagen kon wel beter, alleen nog de uitslagen kost ik wel weer. Ik koe er altijd wel weer een draai aan dat ze goed van mijn voordeelboertje, zeg maar. Dus ja, dat is nog een troef die ik helemaal in handen heb. Ik ben ontzettend fit en als ik die fitheid nog wat om kan boeren in snelheid, dan komt het weer precies goed. Best positief? Ja, heel positief. Ja. En mooi. Ja, nee, maar dat is het ik. Het is een lange wei en dat is een mooie wei. En, aan het eind van de rit is een hele mooie kans. En het is zo mooi wijs als die op het KKT al verzilverst. Maar ik ga die wel eens dit seizoen wat minder positief zien. Dat is toch, dat is flink baaldes om het samen uit te drukken. Ja, maar ik mag graag balen. En, nee, ja, dat klopt. Ik heb wel echt baald al dit seizoen. En alleen nog, ja, er moest ik wel wat in teken, of er moest wel wat in perspectief plaatsen. Natuurlijk riest het liefst al die wereldbekers en de NK's, maar de voorste mei. Alleen nog, eigenlijk dorst dat ik. Alleen nog, er was nog wel beter. Er was wel podiumrieden, er was wel winnen. Alleen nog, dat is een, daarna baals dan. Ja. Ja. Maar ja, het is een jongensdroom, ja. Ja, laat je ook wel eens in bed. Ik zei, het is niet spelen, maar dit zou zo mooi zijn. Ja, en net alleen nog te spelen meiden, maar ik kom medailles. En dat is wel iets wat die echt op snijtemorgen in april uit bed helpt om 100 kilometer te fietsen. Sjoerd riet op het kwalificatietoernooi 3 afstand. De 1500, de 1000 en de 1500 meter. Op Voi, naar het uitkomen litten van zijn dream, naar de Spelen. Sjoerd de Vries. Goed eten en drinken is belangrijk, zeker om deze dagen heen, want het maakt het verschil tussen in een instelling wenje of je ergens thuis vielen. Dat is de filosofie van uw vaste gast Evert Fokkema, directeur van zwaarginstelling Leppenheim in Akkerum. Dus er wordt ik flink uitpakt met het kriesmiel. Van de week waar er al proef draait en preun en Roelof Lausma. Pro de mooi. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard. Ja, dit is volgens net wat je verwachtte hier, want gewoon wij zitten Evert Fokkema hier op tafel. Nu ben we naar Evert zelfs te gaan in Leppenheim. Want ja, we mogen Joet proeven van het heerlijke kriesmeel dat ze hier serveren. En dat is een hele bijzondere hier. Super deluxe. Maar dat doe ik lekker, Peter. Wat hebben we, Joet? Dit is assenhaaspuntjes. Bereiden we mij een sudefo met kalfsuur met oesterswam, verse oesterswam. Dit eten je alle dagen hier? Dit eten we net alle dagen, heel af en toe in de weekend, maar nog met kriesmeel nu pakken we uit. And so I'm offering this simple phrase. Verneem je dat de meesten daar heel erg maar aan de gong binnen, maar Christ, dat die tieten voor komt? Ja, absoluut, hè, maar dat begint eigenlijk al van december. Hè. Dat begint het gerecht. Ik denk dat ik in oktober, dan stuurt Petra wat menusuggesties al bij een aantal mensen deel. Van dit ben we van plan, hoe leuk vinden het. En wij vinden het altijd goed. Ja, we gaan nog nooit zijn van dat wil ik er net in en dat net. Dus dat is leuk, maar de meesten die, zeker ben die al bezig. Hè. Bij de kapper is het druk. De keuken is denk ik vorige week al begonnen met taartjiedingen te maken. Dus de bewoners die gaan naar de kapper en die doen van alles aan zichzelf. Ja, zeker. Ja, we kleren uitzocht. Maar onder het personeel merk ik dat ik wel, want ik ben zelf van plan om net een pak te kopen. Er zitten een aantal dochterzonen van dat ze al die nieuwe kleren kocht hebben, met name de dames. Dus die van wat ze wilden, dat is dan op zijn minst ik niet best of weet ik wel. En een mooi glitterpak vind ik zelf. Ik heb een fantastisch mooi pak gehad. Die heb ik nog net zeggen, dat is een verrassing. Ja. En waar is mijn naam voor de proeven?
Ik heb mevrouw Veenstra mee dan. Mevrouw Veenstra, als er niet een doel had over lekker eten en over horeca, dan is mevrouw Veenstra wel. Mevrouw Veenstra heeft twee toch wel verneemde restaurants in Friesland en Hoorn. Dus ik denk dat bij Preuwen, dan mag ik een echte kenner hebben. Ben ik echt een kritische kenner, want ik bedoel, dat maakt het dus zelf niet te makkelijk. Dit is de eerste. Evert? Volgens mij is dit een amuse, maar het is mooi een kipsatéetje, een mooi currysaus. Gewoon van het stokje al, helemaal. Ja, natuurlijk. In één keer. Lekker. Dat is een appetizer. Lekker. Dus het moment dat ik met de wien binnenkom nou. Oh. Van de middenjouw Zevendel. Daarachter zit een bankstel en dan even knippen. Hoe vind je het diep meer, IJs? Nou, ik kiet hier altijd lekker, ja. Beslist. Ik ken het ook zeggen. Ja, dan kies ik wel eens wat. Dat is het zelf misschien ook dwaas soest. Maar dan kerst het nooit 200 mensen al in het zemaatje. Dat bestaat niet. Maar ik kiet hier altijd lekker en dit nee, heel goed. En maar Christ? Fantastisch. Nou, dit is echt lekker. Alsjeblieft. Het ziet er in elk geval heel leuk uit. Alsjeblieft. Nou, zeg het maar. Ja, dat is wel zwaar omsteed. Ham, zie ik? En dit is wel dacht ik een champignonsje. Helemaal goed. Dacht ik al. Jo, je hebt erop voor de koelkast. Hoe zit het eigenlijk, mevrouw Veenstra? Moet ik nog aan de boeten kan beginnen met bestek? Altijd aan de boete kan beginnen, jongens. Dat is nooit fout. Het kan in principe het koud, maar wij serveren hem op de dag zelf gewoon lekker warm. Ja, hij komt op smaak te komen zelf. Maar vaak is dat het lauw is, dan prooi je het beter. Hè? Maar dat weet Jo misschien. Dat het een lauw is, dan prooi je het beter wat de smaak koud proost het zo goed, net is altijd wat. Wat wien het voor hem verdienen, dat je hem niet zegt of... Nou, die hebben we er ook in de vrijheid hebben we altijd een diner dansant ertussen. Dat gang ik werkelijk van 8 tot ongeveer 1 uur, ja. En dan kwam op laatste Christman en die hielden de mensen dan al in een cadeautje. Ja, dat vind ik altijd een hele belevenis. Tjoh, dit kiest ik alle dagen net, nou. De uitdaging voor het Christdiner is natuurlijk de Uzase haast dat hij zo maals blijft als je hem nou eet. Dat we dus je constant onder het bakken en onder tijd gaan de gerechten mee en die is alle minuten onder het bakken. En dat was zo'n grote hoeveelheid, dat is natuurlijk de uitdaging. Hoeveel mensen niet hiervan? Er waren sowieso 100 mensen, 2 Christdiners voor 100 mensen. Dus je wel loeren in de media dat het voor de ouderen net een stuk beter op worden is, minder aandacht krijgen. Wat is die filosofie hierachter dan? Ja, als je in het vaste plek is het zo natuurlijk, hè, mevrouw Veenstra die neemt dat ik al met 2 keer een Christdiner voor 100 mensen. Dus we jou tijdens een Christdiner aan 100 mensen of 200 mensen tegelijk jouw aandacht. Dus hoe efficiënt was dat hebben. Maar het maakt het voor het personeel om een leuke baan te hebben. Hè. Koks kun je echt nog kok wezen. En gewoon, het wordt zo onderschat, maar eten en drinken is gewoon de dag terug zo belangrijk. En maakt het verschil tussen als je ergens thuis bent of als je in een instelling bent. En of je thuis vielen, klopt dat? En nou, je thuis viel, ja. Ik viel meer voor, ik ben hier voor thuis, ja. Het is helemaal goed dat maar de crisis ze hoort net achter elkaar omkrijgen. Nee, dat is helemaal goed dat we de fjouwe roeren voor hebben. Dan moet je er wel een pakje rennies bij hebben. maar toch, jij hebt wel oorloeren van dat er misstanden binnen het mensen net genoeg aandacht krijgen in een ouderijnste huis. Hoe kan dat? Ja, omdat we aandacht misschien wel aandacht ik wel heel erg in een hokje trouw. Een aandacht is gewoon een gesprek van een oeren. Maar aandacht kun ik weer gewoon mensen bij elkaar brengen en gewoon een leuke middag met elkaar hebben. Ik bedoel, die extra kosten voor het eten, dat is zwaar. Ik bedoel, op mijn verhouding is dat net niet in zijn volle. Maar door die personele inzet en die vrijwillige inzet van mijn werkers ken ik een heel soort. En mensen onderschatten gewoon eten en drinken, dat is zo wichtig. En dat was nooit, en dat zal hier nooit gebeuren, was nooit uit die organisatie. Nou, het is dan nog net echt crisis, maar ik heb al een hele crisis gehoord. Maar tuin kon de meesten van Leppenhiem. Even een geweldig idee. Mevrouw Veenstra, tieren dank voor het prul. En de kok en Marieke. En een hele mooie crisis wens ik maximaal. En dan mooi 2000 zitje. Roelof, wie dat? Hij is wel ziek worden trouwens, maar dat zal net te krijgen van hem uit eten, want de rest van de crew die eerder joert gewoon weer.
Nog even, dan gaat het los. 6 dagen lang. Dan draait alles om het Glazen House in Leeuwarden. Zal uit het Zeiland er nou bij. Beelden ben dit van de webcam. Op de website van Nieuwskeer Leestenijs volg je. En daarop joen ik een reportage over de opening van dat Glazen House om 9 uur. En dit weekend morgen zit een pad van de crew van de Keetier, de nieuwe dramaserie van Omroep Friesland. We laten dan fragmenten zien en zorg ik hoe het achter de schermen gaat. Nog een gezellige joen.